Ah, dat is toch wel een momentje dit weer even, hè? Ja, zeker. Zeker. Je hebt je vierde, je wezen wat. Helemaal. Maar Gerrit, de gieter. Ja, nou, hij moet dat er een goed plak rijdt. Maar het is wel een gek gevoel. Ik vind het wel een gek gevoel dat het nou dien is, zeg maar. Ja. Kom eens. Hey, Bol. Hij heeft er ook dat er hier bij me. Kom joh. Kom. Op naar Marm. Nou, hé daar. Hey, Bob. Hoe kan je zwemmen? En met jullie los? Nou ja, er zit strand tussen, dus ik hoop dat het een beetje om jou. Ja, jou doet het niet. Jou Ja, Lang geleden de vrijheid. er zal je famkes in de buurt wijzen die misschien er wel graag op stappen, maar verder dan hij mag je toch hindraven die ben nou zag van hier ben ze de moet rust houden en dat, ik denk dat hij hier meer rust krijgt dus dat we er maar om pielen. Nou, Arend, krijgt een goed plak toch? Hij krijgt een prachtplak. Hij krijgt een prachtplak en het verdient het rek. En hij viel hem hier echt thuis. Want hoe meer aandacht dat hij krijgt, hoe mooier dat het vindt. Aukje? Dus die is al zo mooi bij hem. Ja, wist. Ja. Ja, je maakt even in alle rest. Bij zo'n beestje even kennismaatje. En ik ben benieuwd wat voor karakter erin zit. Nou, Aukje en Gerben, hier is het boekje van u, Dirk. Ja, dankjewel. Ja. En ja, de rek en ik, hè. Ja, maar dat komt ook wel. Ja. Ik zou zeggen bedankt. Heel soort willen ermee. Ja. Maar goed, had jij een mooi plak, Simone. Ja. Ik hoop je dat hij de voeten droeg had, je.